in deze generatie. En mensen zoeken alleen maar educatie. Yeah. En ik merk dat de laatste tijd dat het steeds moeilijker en moeilijker gaat. Al gaat het nou met nieuws, op straat, waar dan ook. En we moeten allemaal ons eigen steentje bijdragen. De jongeren, de ouderen, Nederlanders, mede-Nederlanders. Iedereen moet zijn eigen steentje bijdragen om het beter te maken. Ja toch mensen, laat je horen als je dat ook vindt. Ik zie te veel complicaties in mijn generatie. Want mensen willen gelukkig, ze willen educatie. Ik zie te veel complicaties in mijn generatie. Want mensen willen gelukkig, ze willen educatie. Van vanavond de multiculturele samenleving. Laat ik beginnen met te zeggen dat het inderdaad maar is wat je kunt waarnemen en wat je wilt waarnemen. Ik denk dat het goed is dat de media, dat zou eigenlijk van mij vanavond 2 aanbevelingen van mijn kant, zeg wat meer moeite getroosten om te weten te komen wat er binnen de gemeenschappen gebeurt. Dus één belangrijke les. Maar aan de andere kant dat de migranten zelf hun mediastrategie en hun PR beter moeten organiseren om dat goed over het voetlicht te krijgen. Ja, en dan hou je natuurlijk altijd soms bevooroordeelde pers. Ik wens u een fijne discussieavond. Het bestaat uit 3 delen. Elk deel eindigt met een aantal stellingen. En over die stellingen gaan we met z'n allen praten. En dat doe ik met u. Ik heb een microfoon, die komt naar u toe. Er zijn 2 zaalassistenten, die komen ook naar u toe. En we gaan niet alleen vragen stellen aan de hoogleraar die het de lezing geeft, maar we praten daar ook met elkaar over. Het doel van deze lezing, mag ik in herinnering brengen, is dat we met een gevoel van nieuwe energie weer de zaal verlaten. En we zijn Rotterdammers, ik weet dat zeg maar, klagen toch wel de grote sport is in deze stad. Maar het gaat niet alleen om klagen, het gaat ook om dat je laat zien wat dan de perspectieven zijn. Dank voor de introductie, ook aan de burgemeester. Ik kreeg even het gevoel dat mij het gras voor de voeten werd weggemaaid wellicht. Ik ben wat somberder in het eerste deel van mijn lezing dan misschien u was in uw introductie. De Nederlandse bevolking is in de afgelopen jaren steeds meer multicultureel van samenstelling geworden. In 2008 telt Nederland meer dan 3 miljoen allochtonen. Dat komt neer op bijna 20% van de bevolking. Media hebben een grote impact op de beeldvorming van de multiculturele samenleving en de diverse groepen daarbinnen. Ze kunnen diverse bevolkingsgroepen in meer of mindere mate herkenning en erkenning bieden en ze kunnen al dan niet een platform vormen voor discussie en dialoog tussen bevolkingsgroepen. Mede daardoor spelen media een sleutelrol in processen van sociale in- en uitsluiting. Ze kunnen een positieve bijdrage leveren aan een democratische multiculturele samenleving, maar ze kunnen ook de afstand en het onbegrip tussen bevolkingsgroepen vergroten. De beleidsmatige aandacht voor de relatie media en multiculturele samenleving ligt derhalve voor de hand en zou misschien nog wel groter mogen zijn dan nu al het geval is. Zeker op het niveau van grote steden. Mediaonderzoekers zijn het erover eens dat media een aanwijsbare impact hebben op hoe mensen zichzelf en de wereld om zich heen zien. Volgens veel hedendaagse mediaonderzoekers uit de invloed van de media zich niet zozeer in een directe beïnvloeding van meningen, attitudes en gedrag van mensen, maar vooral in de beïnvloeding van de onderwerpen die ze belangrijk achten en waarover ze een mening vormen. De macht van de media ligt in die optiek dus primair in de selectie van de onderwerpen waarover ze berichten, in hun agenda-settingsfunctie. Daarbij zouden de agenda's van de media en het publiek elkaar wederzijds beïnvloeden. Wat de media centraal stellen hangt vooral af van wat het publiek belangrijk vindt van de publieke agenda en dat wordt op zijn beurt weer aangereikt door de mediaagenda. Zo is de aandacht voor de islam weliswaar door enkele politici aangekaart, maar het is de intensieve aandacht van de pers die geleid heeft tot een verhoogde publieke belangstelling, die op zijn beurt tot gevolg heeft gehad dat politici het thema een centrale plaats in hun programma's zijn gaan geven. Dus de Nederlandse mainstream media houden in hun structuur en inhoud te weinig rekening met de culturele verscheidenheid in de Nederlandse samenleving. En ze vervullen daardoor eigenlijk niet goed hun functie, dat staat er. En dat geldt ook voor de Rotterdamse media. Zijn er mensen die daar op de RTV Rijnmond met de culturele diversiteit. Volgens mij werken 0 allochtonen daar in dat bedrijf. Dus het is wel een beetje schrijnend in een stad waar 50% van de bevolking niet Nederlandse origine is. Ik vind het heel jammer dat de burgemeester weg is. Ja? Gelijk na het einde van uw presentatie, het eerste deel, dat hij zegt dat de groepen zelf moeten komen met hun eigen PR. Nou, ik ben toevallig voorzitter van een landelijke organisatie, een Antilliaanse en Arubaanse landelijke organisatie.
Wij zijn dagelijks bezig om te proberen die pers te bereiken. Geen moment, behalve wanneer het slecht nieuws is, of er Antillianen slachtoffers zijn in Apeldoorn, dan halen ze de pers. Maar verder, geen moment zal je zien dat iets van ons gepubliceerd wordt. Het wordt wel opgenomen door Radio Nederland Wereldomroep. Het wordt wel door de lokale bladen op de Antillen en Aruba opgenomen. Maar de Nederlandse pers, die zwijgt. Heel even een kleine anekdote. Jorendi Martina haalde gisteren won de 100 meter. Ja? 100 meter wat? Hardlopen. Sorry. Geen 100 meter zakken vullen, 100 meter hardlopen. Ja. Hij was 30 seconden op het nieuws, maar geen Nederlands blad die daarover geschreven heeft. Dus het is goed nieuws is vaak geen nieuws. En dan vind ik het heel erg dat vaak die groepen, de allochtonen, het zijn de Marokkanen, de Turken, de Antillianen, in het slecht daglicht gebracht worden. Dat is, dank je wel. Dus eigenlijk zegt u ook, Suzanne Jansen heeft gelijk. Ja. Is iemand in de zaal die vindt dat ze geen gelijk heeft? Ik vind dat Rotterdam heel gauw een echte stadszender nodig heeft. Net zoals AT5 in Amsterdam. Net zoals AT5 in Amsterdam. En natuurlijk een stadszender, daar hoort iedereen bij. En waar je ook vandaan komt, en waar je ook woont, als het maar in Rotterdam is. Dat is wel een punt inderdaad, wat je steeds tegenkomt. Dat geldt voor media, dat geldt voor culturele instellingen. Dat er te weinig, nog steeds te weinig mensen uit de etnische groepen en ook jongeren vaak doordringen in die organisaties. En die vaak wel meer voeling hebben met wat hun doelgroepen willen. Te horen. En ik kan de stelling omschrijven van een soort. Het feit dat het niet goed genoeg is, klopt. Het feit dat er veel moet gebeuren, klopt eigenlijk. We moeten veel meer doen om mensen van welke groep er ook in te krijgen. Dat je de mensen aanneemt, en dat geldt ook bij de politie en dat geldt ook bij de brandweer, want de instroming is voldoende. Maar als je hun in de werksfeer niet in de gelegenheid stelt om verder te ontwikkelen, kan je ze aannemen, dan zijn ze binnen de kortschoolopleiding, zijn ze weer weg. Dat is wel een issue natuurlijk, dat in de opleidingen, de media, communicatie, journalistiekopleidingen, dat inderdaad daar pas de laatste jaren een stroom op gang komt uit allochtone kring. Dus in die zin geloof ik wel, maar dat gaat heel snel. Onderzoek laat in elk geval zien dat allochtonen en met name moslims dit in veel gevallen ook zo beleven. Veel allochtone Nederlanders ervaren niet alleen een gebrekkige representatie in de Nederlandse media, maar ze zijn bovendien van mening dat de media vertekent beeldschetsen van de verschillende etnische groepen in Nederland. En dat is nu ook hier weer een keer bevestigd. Genoten van de discussie met de zaal en ook van de manier waarop je het geleid hebt. En ik wil in ieder geval iedereen bedanken voor zijn inbreng. Ik ben specifiek veranderd door mijn eigen ding. Dat leek me zo verstandig. Ooit zei iemand, je droom. Omslag op een minimumloon. Maar dit moet er dan zijn Wieger Maris en Christian Kalis die het filmpje hebben gemaakt over de ideale media. Nou, dat is wel een applausje waard ook. Gedaan. We hebben aan 3 Rotterdammers gevraagd wat zij van de media vonden in Rotterdam. En waarom hebben wij meegedaan aan deze wedstrijd? Omdat wij, wat vanavond ook wel duidelijk is geworden, we zijn erachter gekomen dat media toch wel een belangrijke rol speelt. En met een belangrijke rol komen natuurlijk ook heel veel verantwoordelijkheden. En wij vinden het ook belangrijk dat de media blijven nadenken over de rol die ze willen vervullen. Dat ze daar constant mee bezig blijven, zodat uiteindelijk de media goed bezig blijven. Want ik doe niet meer aan hoop. Voel me verzwakt, zoek mijn antwoord bij de drank. Voldoe ik wel aan die dingen die mijn pa van me verwacht.